soort jonge hippies. Dan zaten wij daar op die trap en dan had je Radio Veronica en Radio Noordzee, ook Radio Luxemburg. En, dat werd met zo'n transistorradertje werd dat meegenomen en dat was onze hangplek. Dus of dat ooit met deze nieuwe trap gaat gebeuren, dat weet ik niet. Daar ben ik wel benieuwd naar. Veel meer ruimte in ieder geval. Want we moesten wel eens opstaan om mensen door te laten gaan en dat deed je ook niet altijd als je zo'n beetje zo tegendraadse pieper was. Als we het puur over het beeld hebben en de beleving, ik vind dat wel. Je komt die dijk over, je gaat die trap op en je komt in een andere wereld terecht. Ja, dat is Walsworde. Als ik naar de Schelde ga, ben ik eigenlijk altijd nog steeds blij. En waarom ik blij ben, ja, dat kan ik dus in feite bijna niet uitleggen, want daar zit heel veel ambivalenties aan. Het is eigenlijk misschien een smerige rivier, maar het is ook een mooie rivier. Het water is eigenlijk het wijdste, het vrije vind ik ook. Ja, dat is eigenlijk in feite allemaal figuurlijk, maar zo voel ik het wel. Dus daar is niks meer na het water. Daar is plots ruimte. En natuurlijk met de mooie luchten erbij. Ik vind die boten op zich ook mooi. Als ik van Walsworde binnen kom rijden, ja, dan komen van die grote mammoetschepen vol met vracht. Ja, die zie ik hier boven de dijk. Ik vind het toch mooi. Ja, elke dag ben ik even de dijk over. Mooi weer, natuurlijk wel eens 2 keer per dag. Is het een beetje minder weer, nou dan doe ik een regenjasje aan. Dan ga ik even goed kijken over de steiger. Eventjes over de steiger lopen, op een bankje zitten. Een praatje maken met iemand. Want in de zomer is het een prachtig punt om naartoe te gaan. In de winter trouwens ook. Dan vind ik het ook mooi. Het is ten eerste al voor mijn eigen beweging. Want dat is alleen maar goed voor mijn benen, voor mijn voeten. Dat doe ik heel graag eens even aan de zee wandelen. Ik kijk ook altijd even in het klapkotje, hoe het eruit ziet. Want dat is soms een beetje smoezelig, zo ik het noem. Maar dan neem ik een boslijmblik mee en dan ga ik het schoonmaken. Ja, natuurlijk doe ik dat ook. Hier is het altijd rustig. Nu deze nacht nog gaan werken en deze morgen opgestaan om 11 uur. Beetje eten meegebracht en rustig naar de bootjes kijken en hopelijk is er veel te zien. Het toerisme hier zou eigenlijk ook rustig moeten blijven zoals het nu is, maar niet zoals in België dat alles volgebouwd wordt en alles toeristisch wordt. Hier kun je nog echt tot rust komen. Kwaliteit, ik denk dat die wel goed is, want ik heb overlast ook een zeehond gezien, dus ik denk dat de beestjes hier overleven, dat gaat wel goed zijn voor hier even hier in het water te gaan. Gewoon niks om gerust te maken, denk ik. Ik ga elke dag denk ik wel even op de trap kijken op zijn minst. Of het moet enorm slecht weer zijn of ik moet het enorm druk hebben. Maar ik wil altijd wel even kijken wat er te zien is. Het is toch altijd anders. Zeker de zomer is het natuurlijk heerlijk om op die dijk te zitten. Ik denk dat het allermooiste is die wisselende uitzichten. De luchten, de schepen. Het zicht vanaf de dijk is het mooiste, denk ik. Het water trekt, ja, altijd. Maar ik denk dat iedereen er wel zo in die mening wel toegedaan is. Dus als je bij Walsworde die trap opgaat, en nu die hele brede trap natuurlijk, ja, dan kom je boven en dan zie je het water aan je voeten liggen en dan zie je die oude aanlegsteiger. Mensen vragen zich af, wat was het allemaal? Ik woon al heel mijn leven in Walsworde. En dat is ondertussen 74 jaar. Ik ben hier geboren in dit huis. In dit huis op de Walswordese straat. Ik woon vanaf 1947 in Walsworde, ben geboren, niet in dit huis dus, maar 4 huizen terug. We zagen elkaar daar vrij geregeld, we hadden ook een vriendengroep.
op Walsrode. En zij hadden een meisjesgroep ook bij elkaar. En we zagen elkaar ook op de steiger. En we gingen dus daar naartoe niet ver weg. Maar dan later, ja. In 1969. Toen is er toch van gekomen dat we getrouwd zijn. In 1970. Ik zeg altijd, ik heb een zwembad in mijn voortuin liggen. Dus we hebben ook zo'n appgroepje gemaakt waarbij we zeggen van jongens, het is vanavond om 7 uur, het is hoogwater, het is lekker weer, we zien elkaar op de steiger. Op de steiger, dat is het dan, dat was de verzamelplek. En in mijn jonge jaren was dat eigenlijk ook wel de trap, de oude trap die er nog lag. Wij hingen allemaal op die trap. Dat was het leuke van Walsrode. Het leven speelde zich af aan de Westerschelde. Ik kwam hier en ik was eigenlijk een hippie. Ja, dat haar wat ik nu heb, dat lijkt in ieder geval niet op de tijd van toen. Toen had ik een mooie rood-bruine gloed in mijn haar en zo lang. Op zich vonden me hier op Walsrode toch een beetje een vreemde jongen. Dat zei ze ook in het café, er komt hier een vreemde jongen wonen. Ja, op zich, ja, blijkbaar viel ik dan toch mee. En had ik ontzettend veel contact eigenlijk met iedereen. Iedereen begroet je, iedereen kent je. Ja, vooral het elkaar zo goed kennen was eigenlijk heel prettig. Ook roddelen deed je eigenlijk niet, want dat was helemaal niet nodig, want je wist eigenlijk alles al. We gingen wonen in het Stoofstraatje. In een prachtig straatje met oude mensen, met jonge mensen, met gezinnen met kinderen daar. In Walsrode had je toen ook veel gezinnen. Ik kom uit een gezin van 7 kinderen en zij komt ook uit een gezin van 7 kinderen. Het was hier altijd wel drukjes en heel gezellig en fijn wonen, want de mensen die gunden elkaar alles. Na ons trouwen hebben we 2,5 jaar in Spui gewoond. Maar toen ben ik teruggekomen dat mijn vader was overleden en het huis stond te koop. En dan heb ik het teruggekocht uit een boedel, uit de verdeling zeg maar. Ben ik teruggekomen en ik deed dat, ik heb hier altijd aan mijn zin gewoond in mijn jeugd. En de omgeving vond ik ook altijd leuk. Ja, en ik vond het een prachtig huis ook. Toen hebben we ook een vereniging opgericht in 1970 al. Eigenlijk om carnaval te gaan vieren. En die vereniging bestaat nog steeds. Toen zijn we wagens gaan bouwen. Toen waren er nog 3 cafés. Die tijd waren ze wel begonnen met de dijk. En een jaar later waren er nog 2 cafés. En het jaar later was er nog 1 café. Dus 3 keer is het carnaval geweest. Waar ook de Glorianen kwamen. Walsrode voelde mij 20 jaar geleden toen ik hier bouwgrond kon kopen, voelde als thuiskomen. Om echt terug te komen naar waar ik een geweldige jeugd heb gehad. En met veel plezier in de carnavalsvereniging zat. De Bouwers heette die. Was al wel leuk, want wij zeiden eigenlijk altijd van in Kloosterstranden als we met de optocht meededen. Wij zijn de eerste van de zelfgebouwde, want iedereen kocht. En wij hadden gewoon een boerenkar. En we begonnen te bouwen en te lassen en te doen. In tegenstelling tot de rest die van alles aankocht en er iets moois van maakte. We waren dan ook steeds laatst, maar we hadden wel de meeste lol. We wilden iets met de entree van Walsrode doen, dat vonden we niet zo fraai. En we wilden toch, je komt er niet onderuit, een boot. Dat was met carnaval al zo. Walsrode zouden we met een boot komen en dat was ook zo. We kwamen met een boot aanzetten. Hulst die wilde daar wel geld voor geven, maar we zeiden waar moet ik daar naartoe? En toen kwam eigenlijk dat we een dorpsstraat kregen. Maar oké, die dorpsstraat die is er nu 4 jaar. Maar los daarvan zijn er ook actieve moeders, die noemen zichzelf de enthousiastelingen, die iets met een vossenjacht doen, of met Halloween, met Kerstmis, de boot versieren als het een ander jaargetijde is of iets met Kerstmis of wat dan ook. Er wordt van alles gedaan. Barbecue hadden we van de zomer, heel spontaan. Dat is leuk. Naar het klapkot ga ik ook wel eens en naar de steiger ook, maar niet iedere dag.
Ik ga niet iedere dag, ik fiets rond. Voor mij is de steiger namelijk heel veel veranderd. Ik heb de oude steiger meegemaakt en dat was op en top tot ja, de dijkverzwaring, jaren 68, 69, toen de grote dijk daar kwam. Is het eigenlijk voor mij zoveel achteruit gegaan. Ik ben Robert de Boy en geboren in Walzoden en woon tegenwoordig in Kloosterzande. Omdat het hier zo prachtig is op de steiger in Walzoden, kom ik iedere dag praktisch uit Goeres met mijn brommertje naar de boten kijken die over voorbij gaan. Ik denk dat ik de eerste was die hier een bootje nooit in de haven. En dan was ik nog maar 8 jaar oud. Dan had ik al een sloep van 5 meter. Ja, we hebben natuurlijk, dat water wordt het nu viezer of wordt het nu schoner? Daar loop ik altijd maar over te twijfelen. De PFAS is wel aanweziger. Chemicaliën kan je niet meer zo zien als vroeger, zou je ook kunnen zeggen. Ik heb hier altijd zeegroenten gegeten, zeekraal, lamsoor. Ja, dat heb ik altijd super lekker gevonden. Ja, nu langzaam maar zeker denk ik, ja, mogelijk ben ik iets geplastificeerd. Maar goed, het was wel heel lekker. Als we klein waren en we gingen zwemmen, dan kwamen we met olie aan ons zwembroek terug. Regelmatig. Nou, dat is nou niet meer. Ja, nou is het de onzichtbare PFAS die opspeelt. Ik geloof niet dat wij daar nou zo bang voor zijn. Als je hier zo geboren bent en je hele leven al in dat water ligt. Ja, ik weet niet of het kwaad kan. Misschien wel hoor, als ze zoveel jaar zeggen van het is toch niet gezond in de PFAS. Het zal ook wel niet zo zijn. Maar het is het onzichtbare. Vroeger had je de olie, ja, dat was wel zichtbaar. Dat plakte echt aan je zwembroek. Toen in die tijd kostte veel plankenvissen en zo hier in de Schelde. En daar hing het erom. En dan bouwden hun er een kotje thuis van voor de kippen of zo. Of voor de duiven, een duivenhok. Dat bestond allemaal uit planken die over hier gevist worden in de zee. Dan moest je 's morgens vroeg soms weg om te gaan kijken. Voordat je naar het werk ging, of je nog wat planken eerst naar huis kon halen, die over tegen de kant kwamen drijven. En dan was ik ook nog eens kwijt hier op de Schelde. Dan waren wij gaan zeilen zogenaamd, maar dan was ik nog maar 7 jaar. En dan waren wij met de stroom en met de zeilen tot in voorbij Terneuzen geraakt. Maar toen uit die collega van ons, ik was nog mee een jongen van 7 jaar oud, maar de schipper was zogenaamd 17, maar die was ook niet zo goed bij de hand. Dus op een gegeven moment zette hij zijn boot op de zandbank en dan zaten wij daar en dan was het 11 uur 's avonds. Hier als wij door vlot kwamen en we hadden geen riemen en geen motor. Dus dan moesten we de stroom vanaf Terneuzen tot tegen de dam hier in Walzoden zijn we dan gedreven en daar zijn we naar land gekomen. En dan waren ze met 3 boten aan het zoeken van Walzoden, mijn vader en allemaal andere mensen, om ons te vinden. Maar ze hebben ons niet kunnen vinden en dan zijn ik te voet vanaf de dam van Tawoord, zijn ik te voet naar Walzoden gegaan, naar ons thuis. En dan heb ik 3 weken achter elkaar niet meer van achter de poort mogen komen van mijn moeder. Mijn vader zei altijd, je moet uitkijken als je naar de zee gaat. En wij hadden natuurlijk zo'n bandje aan, omdat we nog niet goed konden zwemmen. Dus dat deed mijn vader rond onze buik en een touw eraan. En dan konden we proberen om te gaan zwemmen. Want we mochten toch even dat je niet meer kon staan. Dus je ging helemaal onder. Nou, dan wilde je wel zwemmen. En dan gaf hij aan wat we moesten doen. Met onze armen, met onze benen. Dus zo heeft mijn vader ons allemaal leren zwemmen, hier in de zee. Ik moest eerst het water zien. En als ik maar ook een glimp van het water had opgevangen, dan was het goed voor mij. Als klein kind blijkbaar. Dat kan ik me niet herinneren, maar daar heb ik nog steeds met vakantie. Een rivier vind ik eigenlijk al te klein. Nee, ik moet de zee zien.
echt de grote zee zien. De eerste tekeningen, kaarten, die zijn uit begin 1500 zo ongeveer. En daar staat Wallisoorde. En dat wordt waarschijnlijk bedoeld een veilige plek aan de wal. En dat is waarschijnlijk uitgegroeid tot Walsoorden. Maar hier was het hartstikke druk, want alle goederen moesten over naar Holland, naar Zeeland, maar ook naar Holland. En dat gebeurt allemaal per schip. En dan krijg je dus de beurtvaart. En door die beurtschippers is het gewoon, heel veel mensen zijn niet komen wonen. Want er zat je wel 5, 6 beurtschippers had je hier zo, die echt heel veel werk hadden. Toen ik 7 jaar was, woonde ik in Terholen. En in Terholen kwam mijn vader met zijn bedrijfsbusje, met zeker 4 kinderen, gingen dan mosselen rapen. En ik weet niet hoeveel, maar ik schat dat we dan op zo'n zaterdag zo 4 balen mosselen mee naar huis namen. Ongekend veel mosselen werden hier uit de Schelde. Dat is allemaal weg. Hè? Ja, we zijn natuurlijk ook wel wat kwijtgeraakt. Hè? Het natuurlijke. Ik zwem ook niet meer in de Schelde. We hadden hier ook een zwemclubje. En raar genoeg, sinds we de scores van de PFAS hebben binnengekregen, zie ik dat zwemclubje al niet meer. Dan komt het ook wel dat de voorzitter een eigen zwembad heeft gemaakt in zijn tuin. Dus de initiatiefnemer, die zijn we ook wel een beetje kwijt. Maar ik veronderstel dat die PFAS toch ook ietsjes doet. Vissen doen we echt, wordt eigenlijk niet veel meer dan het spijt me. Ja, de vis is eigenlijk volgens mij onbetrouwbaar. Er zitten dikwijls toch rare vlekjes op. Je vangt ook bijna niks meer. Vis je van de kant ben je lood eigenlijk bijna onmiddellijk weer kwijt. Ook door dat gebagger, waarbij er eigenlijk geen, er kan geen ei zich hier nog vastzetten van een vis. Dus volgens mij dat is ook wel teloor gegaan. De gevaren die kwamen meestal als je aan de dijk, dus aan het strand, buiten op de Schelde zelf. Want daar kwamen de schepen voorbij. Toen die tijd in het begin nog rustig, maar je kreeg ook al grotere schepen. Die hebben een zuiging. En met die zuiging krijg je geweldige stroming en het opkomend water en het afkomend water. En dan is het verschillende keren gebeurd dat er kinderen bijna verdronken, omdat ze te ver gingen en in het diepe kwamen, niet meer konden staan. Dan krijg je paniek en dan ga je met de stroming mee. En als je met de stroming meegaat, dan moet je met de stroming meezwemmen. En dan kom je maar een paar 100 meter verder kom je aan land. Dat is niet erg. Maar er zijn wel mensen hieruit gehaald, ja. Dus wij vragen meestal tegen vreemden, als je zwemt, blijf er binnen. Maar we doen het zelf niet. Dat is het probleem. We zwemmen zelf gewoon hier onderdoor en samen met mijn zoon dan. En zwemmen ook wel eens richting de boei of richting die andere dammen. Ja, wat is gevaar? De PFAS ben ik niet zo heel bang voor. Voor die enkele keer, ik zwem niet zo heel vaak meer als vroeger. En je drinkt het niet op. Ja, je krijgt wel eens een druppel binnen, maar ja, als er zoveel miljoenste in zo'n druppel zit, denk ik ja. Ik ben Eva Rood. Ik kom hier zwemmen. Zodra de temperatuur van het water 17 graden is. Bij droog weer natuurlijk zeer regelmatig. Ik kom van Kloosterzande, maar ik ben geboren in Aniakova-polder, Sijpe. Waarom ik zwem?
om een groot pak zenuwen weg te zwemmen voor de rust. En het zoute water doet enorm veel deugd voor mijn huid. Ik zwem hier dus al meer dan bijna 23 jaar. Goh, ja, het strandje is goed, je zakt er niet meer in weg. En het is schoon. Het is geen vuile rommel en geen plastic, niks. Ik maak me totaal geen zorgen over de vervuiling. Er zit overal PFAS, er is overal vervuiling. Er is overal plastic. Ik maak me daar totaal geen zorgen over. Ik blijf zeker hier komen. Dus, ja, mensen zijn gewoon vriendelijk. Dat is gewoon voor een babbeltje. En er is hier al van jaren terug is er een lamsorensnijder en een zeekraalsnijder. En zo gauw het voorjaar is, dan zeg ik, Wies, is er een lamsoren en Wies, is er al zeekraal? Dus dat, ja, goed leven, goed wonen hier. Ik heb bijna heel mijn leven gevaren met de pleziervaart. De eerste boot die had ik voor 25 gulden gekocht op de werf in Terneuzen. En nadat dat bootje weer opgeknapt was, dan verkocht ik dat weer voor een klein beetje meer. En dan kon ik weer een beetje een grotere boot kopen. En zo heb ik er totaal 8 in mijn bezit gehad. En die boten die leeg ik dan bij mijn moeder in de tuin, bij ons thuis. En daar knapte ik die in de regel allemaal op. En daar kwam er weer op het laatst moest er natuurlijk een grotere kraan komen om die boten weer terug op een vrachtwagen te zetten om terug in het water te krijgen. Die lagen dan gewoon in de tuin bij mijn moeder achterbuiten. Nou goed, wij speelden natuurlijk met de dijkverzwaring, was ik maar een jaar of 5, 6. Speelden we natuurlijk heel veel in dat zand hier en dat was natuurlijk spannend en zo, die oude haven en dat alles veranderde elke keer. Ik speelde voornamelijk met mijn broer en mijn jongere broer natuurlijk hier. Als jongens, altijd met laarzen aan. Wij noemen dat altijd wel Zoordense klededracht, die laarzen. Altijd zoeken naar voorwerpen dat die liggen, krabben onder stenen, kogels of oude fietsen of stukken brommer. Dat was eigenlijk allemaal rommel, maar voor een kind was het natuurlijk heel interessant. Nou, mijn vroege herinneringen die zijn eigenlijk van plaatjes, van foto's. Maar hier, mijn vrouw, die weet nog wel dat hier allemaal nog huizen op deze dijk stonden. En die zijn allemaal afgebroken met die verhoging van die dijk. Maar daar stond een café, daar stond een herberg. Er waren allemaal kleine huisjes die daar allemaal nog stonden. Ja, en dit was de rattenhoek. Daar werd al een vel in weggegooid. Ja, daar kwamen de ratten wel op af. Voor de rest, ik vind Walshoorde zelf, lijkt er nog best wel op vroeger. Er loopt alleen geen tram meer door de straat. Want die tram die sloot hier aan op het haventje en op de boot. Je had best wel industrie zelfs. Nu ik zo wat verder loop te vertellen, denk ik, er zat best op Walshoorde de meekrap. Je had ook zelfs de betonfabriek toen al. Daar werden nog zittingen gemaakt voor Volkswagen volgens mij. De NKF was dat. Wij hadden te maken met de deltawerken, dus de dijk die opgehoogd moest worden. Voor ons als jeugd was het hartstikke leuk, want we hebben daar fantastisch kunnen spelen de hele tijd. Maar je zag wel oude woningen verdwijnen die op de dijk stonden. Het café ging daar weg. De dijk werd afgesloten, dus de coupure die je had, die naar de steiger liep. Je kon met je auto niet meer tegen de parkourpaal rijden en dan in de auto zitten naar de boten kijken. De haven werd afgesloten. Dat maakte dat je als dorp wel één straat hebt waar je in gaat en uitrijdt. Ja, het zit me vooral in de afsluitingen, vind ik altijd. Later, in de halve jaren 80, kochten we allemaal een kano, mijn broer en ik. En later twee vrienden uit de straat. Dus altijd hier, de kano erin en hier een beetje varen. Naar de Dam van het Hoofd of een keer naar de haven. En dan ging steeds verder op het duur gingen we naar de Zandplaat. En om het duur ook naar de toren van de radartoren van Waarden. Dus als het een beetje aan het tijen en aan het weer, dan staken wij over met 4 man.
Het gevaarlijkste was natuurlijk die geul hierover tussen die twee boeien. De boei lag toen nog hier, de groene. Dus altijd van de groene naar de rode boei. Maar je kwam wel eens bij een andere rode boei uit vanwege de stroming. Ondanks dat je er schuin tegenin vaarde. Ja, dat was prachtig natuurlijk, met z'n vieren op die Schelde, maar gevaar, ja, zag je toen wat minder dan nu, denk ik. Maar je moest wel goed rekening houden met die grote schepen, dat je erachter ging. Dus even goed vooruit, links en rechts kijken of je erover kon. En met z'n vieren blijven. Gelukkig is er nooit iemand omgevallen. Alhoewel, de meesten konden wel eskimoteren, terugrollen, maar ik was daar niet zo goed in. Dan moest je zwemmen. Dus, het is niet gebeurd, het is hier wel gebeurd dat we moesten zwemmen, maar niet in de vaargeul gelukkig. In de jaren 80 gingen we naar de Platen, zagen we voor het eerst zag ik zeehonden. Wij allemaal, wij alle vier trouwens. Die zwommen onder de kano's door. Dan kwamen we boven en we hadden nog nooit gezien. In het klapkot zitten soms hele vreemde mensen die ik helemaal niet ken. En die zeggen zo, wat mooi is dit hier zeg. Maar ook van Welzoorden zitten er mensen van Kloosterzande. Die komen daar of samen of ze fietsen erover en dan stoppen ze even op die steiger en kijken van, wat is dit hier? Wat zit hier voor moois? En die komen dan ook even bij het klapkotje binnen. Dus daar kun je altijd eigenlijk iemand ontmoeten. In mijn jonge jaren ging ik ook wel eens naar mijn zus die woonde in Lisse. En dan had je natuurlijk ook water. En dan had je zo'n binnenvaart en daar gingen we vissen. En dan zei die jongen van, kijk eens wat een grote boot. En dan dacht ik, ja, een grote boot, was dan nou? Maar je moet nou eens komen kijken met die containerschepen die soms wel 20.000 containers hebben. Dat zijn gewoon flats die voorbij komen. Dat is een uniek beeld. Ik denk dat mensen dat echt, heel veel mensen nog niet weten hoe mooi het is. En hoe uniek het is. En, De laatste 5 à 10 jaar komt er af en toe eens een Belg bij die een huisje opkoopt. En sommigen die zitten daar veel, sommigen zitten er weinig. Sommigen integreren, sommigen die zien het echt als hun vakantieadres. Als je integreert, dan heb je toch contact met iedereen. Ga je een gesprek aan, ga je een praatje aan. Doe je soms mee met de dorpse feesten, de barbecue. Iedereen kent je, weet wie je bent. Weet waar je vandaan komt. Er is wederzijdse nieuwsgierigheid. Ik ken ook altijd met vuiken gevest. Maar tot dat niet meer mocht. En ook veel gevest met een net achter de boot, met een kor. Op garnalen gevest, hè. Ook veel gedaan. Als wij vroeger de vuiken gingen lichten, dan per keer hadden wij 3 kilo paling of tong. Als ik 4 vuiken staan. Maar nou kun je 4 vuiken zetten, maar daar zit er 1 paling in, dus dat gaat niet meer. Ik zou nog wel durven eten, want die vis die of nou nog gevangen worden hier. En die mannen die of nog met de viswedstrijd of zo, of zelf gaan vissen, die vangen nog zeebors en af en toe een tongetje en dat wordt allemaal opgegeten hier. En ik zou niet weten of er hier van de pas doodgegaan is. Maar nu zijn ze terug mossels aan het kweken aan de hoofdplaat, dus ik bedoel maar, dat eten ze ook allemaal op. En dat zal ook nog gaan dan, anders moet je nou niet terug beginnen. En die mossels die worden toch ook altijd onderzocht en die moeten hartstikke goed zijn, zeggen ze dus. Waarom zou je ze dan niet eten? Mijn vader vertelde wel dat er zeilschepen kwamen en in het midden van de haven stond dan een grote paal, een dukdalf. Want ze kwamen binnen met de zeilen en dan moesten ze remmen en dat deden ze met de touw gooien rond die paal die midden in de haven staat. Het baggerwerk, dat is een heel groot werk eigenlijk. Dan kwam er een schip, dat schip lag in de haven, gewoon op het slik. En dan gingen andere mensen, dus het slik over dat schip. Ja, dat schip was geen huis hoog, dat was 2 meter hoog zeg maar. Gingen ze laaien en als het water opkwam, kon het weer wegvaren. Het was namelijk een getijdenhaven. Maar in een jaar kwam er ongeveer 60, 70, 80 centimeter slik kwam erbij. Ja, dat proberen we hier ook wel voor elkaar te krijgen, dat het strandje wel schoongehouden wordt. Want dat strandje is natuurlijk, dat is geen natuurlijk strand. Het is er volgens mij uit de overleving ooit gekomen doordat
een aantal notabelen in Walswolde zeiden van tegen zo'n zandzuiger, hier heb je een bak bier en een fles jenever. Spuit het zand eens op in die hoek, want dan hebben we een strandje. En zo is het gebleven. Maar die krijgt natuurlijk wel allemaal die scherpe stenen en die oesters die eraan zitten. Ja, en voor je het weet leg je helemaal open. Dus, Op het strandje hier op Walswolde, als er natuurlijk behoorlijk veel zand is, dan is het grandioos om daar te spelen. En veel mensen en kinderen, zoals Walswolde, maar ook van Kloosterzande, die dat kennen, die dat natuurlijk ook heerlijk vinden om daar te gaan spelen. Als je op de steiger komt, zijn altijd mensen. Dus die altijd een praatje maken. Je geniet van de boot en wat er gebeurt. En, met geluk zie je een zeehondje voorbij komen. Of die zijn kop boven water steekt. Of een bruinvis zelfs nog. Met afgaand water zwommen wij zelden. Maar bij opkomend water wel. Zo van, wat van België komt, dat zou niet fris zijn, dat zou niet goed zijn. Maar als het opkomend water was wel. Het had vooral met de stroming te maken. Afgaand water zie je echt in een sterke stroming in de rivier. En ja, ik heb mensen zien verdrinken. Ik heb mensen ook gered zien worden hier. Dus het is wel heel serieus. Je moet het wel weten wat je doet. Maar van kinds af aan is dat bij ons echt wel erin gehamerd van... als het water opkomt, dan is het veilig. Ja, en als je nog wat verder teruggaat, was het natuurlijk voor de Tweede Wereldoorlog... was het hier een heel levendig dorp met handel, met de tram... Met het overzetveer naar Hansweert, de haven waar de boeren die hier, die stonden weet ik, kilometers ver met hun bieten te wachten tot ze konden lossen in de haven. En toen natuurlijk besloten werd dat Perkpolder het nieuwe overzetveer zou moeten komen. En op zich natuurlijk wel heel begrijpelijk dat het gebeurd is. Want stel je voor dat al dat verkeer door Walswolde had gemoeten, dat had ook niet gewerkt. Maar toen ging het overzetveer weg en minder activiteit en minder handel. Uiteindelijk zie je de cafés verdwijnen, zie je het postkantoor wat we nog hadden verdwijnen. Nou ja, toch blijft het leuk in Walswolde. Ja, het unieke is natuurlijk dat je heel dicht bij de vaargeul woont hier. In absolute afstand. Als we tegenwoordig in de keuken zitten, onze keuken zit aan de zeedijkkant, zien we de boten, de stuurhuis en de schoorstenen voorbij komen. Vroeger was dat niet zo. Maar zelfs nu volgens mij met laag water lukt dat nog wel eens, dat je het nog ziet. Dus. Dat je met een klein bootje in de weg van zo'n grote en ze blazen, dan heb je 500 euro van haar broek. En dat gebeurt wel eens. Maar niet de mensen hier uit de buurt, want die kennen dat allemaal. Ik denk daar wel eens over dat het water vervuild is. En natuurlijk is het iets met die PFAS vooral, wat erin komt, wat we niet zien. En toch, met die vis dan toch weer binnenkrijgen. Dus ik weet niet of er nu nog veel vis gevangen wordt en gegeten wordt. Dat weet ik niet. Die mannen die gaan nog wel vissen op het ogenblik, maar ze vangen bijna niets meer. Toen wij jong waren, we hadden een klein roeibootje van 5 meter. En we roeiden dan naar de overkant, naar de zandbanken. En ja, je had zo 20, 25 botten en palingen enzovoorts. Met een gewoon stokje, niks geks, met gewoon een worm eraan. En het was goed. Dat is allemaal verdwenen. Die verdieping is desastreus geweest voor de vis. Ja, ik eet nog wel vis uit de Westerschelde, ja. Een goede zeebaars is nooit weg. Ik weet het niet, maar hier ben ik niet bang. Want het is veel slechter geweest, dat sowieso. En ja, je krijgt zware metalen binnen. Je krijgt vuiligheid binnen, maar wanneer niet? Ik denk met alle voedsel zowat. Dus... Nou, ik hoop niet. Ja, en als die Belgen dit nu allemaal zien, ja, dan spijt het me. Maar niet al te veel Belgen, want er moet nog wel een gemeenschap blijven. En de Belgen die hier zijn, die vind ik dat hun uiterste best moeten doen om die gemeenschap in ieder geval te conserveren. Want ja, anders heb je natuurlijk een soort forense dorp. Ja, dat zou ik wel heel erg jammer vinden.
Ja, dat zijn natuurlijk, ja, ik weet niet of het door de stad komt, maar ja, we hebben de neiging om tegen iedereen heel veel keren goeiedag te zeggen. Ik denk dat de meesten die uit de stad komen denken, ja, nou dat is wel, je moet maar heel veel goeiedag zeggen hier. En die wil ook een rust. Dus ja, hoe je dat samenbrengt, dat is nog wel een kunst hoor. Wat? Walshoorde voor de kinderen. Dat zeggen ze zelf, dat was de hemel op aarde. Dat is zo fijn geweest, die hebben zo'n fijne jeugd gehad. Met ook weer kinderen, anderen enzovoort. Met groepen overal naartoe. Toen had je Kloosterzande wat bloeide. Hè, met het uitgaansleven, zaterdags, zondags enzovoort. Daar kan niks tegenaan tegen de jeugd. Wat zij hier gehad hebben. Ja, ik ben trots op Walshoorde, ja. Ten eerste is het heerlijk om te wonen. De mensen kijken naar elkaar. Komen er nieuwe mensen, want dat zie je natuurlijk wel. Zo wordt dus een huis verkocht. En ik zit ook in een groepje bij de dorpsraad, dus dan gaan we ze even gedag zeggen. Welkom op Walshoorde, zo weet je wel. Ja, dat is heel leuk om te doen, echt.